Dit is de oude campus. Het uitzicht over de Waadzee is mooi. Maar bouwsteigers met het oorskundige gebouw oerijn houden. Heegt hij het van wat nijs, vinden ook de studenten. Hij heeft zijn beste tijd gehad, maar iedereen heeft er hier ook mooie herinneringen aan. En we hebben een mooi uitzicht. Dit wordt de nieuwe campus. Net on zee, maar in de bosk. Vlak bij Squallen. De NHL is blij dat het na het tolve trekje hier van planmeidjen Safir is. Het is voor ons heel erg wichtig dat wij goede huisvesting voor de studenten hebben. Want dat is ten opzichte van de concurrentie. We hebben 3 concurrenten in Nederland. Is het erg belangrijk dat we dat aanbieden kunnen. De nieuwe campus wordt gans luxer als de oude. Nu is het hier zo dat het gewoon is dat 2 studenten op 1 kamer slapen. Hoe wordt dat straks? Als het goed is, komen er zometeen 1 persoon per kamer. En aan de ene kant is dat jammer. Want je hebt niet meer echt die samenhorigheid. Normaal gesproken zitten we hier met 2 personen op 1 kamer. Maar ik denk dat in de toekomst de wereld er wat oorzuitshot, dat toch iets meer comfort verlangd wordt. En we moeten hier wel bouwen voor op zijn minst 20, 30 hier weer. De campus bouwt wenningcorporatie De Veste, zegt je een sociale hierwenten. Daar is groot verlet van op het eiland. Is de wenningnood op het eiland al oplost? Nee, beslist niet. Deze woningen zijn bedoeld voor mensen met een kleine beurs. Die worden op deze manier geholpen aan woningen. Maar wij zien ook dat het eiland ook een andere woningnood kent. Voor mensen die tegenwoordig niet meer in aanmerking komen voor een huurwoning, maar wel een woning zoeken. En die mensen komen heel slecht nu aan bod. En dat is nu de eerste opgave voor Terschelling om dat nu ook voor elkaar te boksen. De wenten worden naar december opleveren, de nieuwe campus een jaar later.